Een Nederlandse verf- en lakfabriek heeft haar gebouwencomplex uitgebreid met een laboratorium voor researchwerk, dat een deze dagen officieel geopend werd met de onthulling van het beeld Naar een nieuwe wereld. De symbolische betekenis van dit beeldhouwwerk brengt ons met één stap bij de elektronenmicroscoop, die een geheel nieuwe wereld opent en die bijvoorbeeld een verflaag 100.000 maal vergroot. In het laboratorium worden verf, lak en plamuur verbeterd en zo nodig geschikt gemaakt voor machinale bewerking. Plamuren met het mes stelt andere eisen aan het materiaal dan plamuren met behulp van een lat of door middel van machines die het werk helemaal overnemen, zoals de plamuurwals. Voor machines zoals die bijvoorbeeld in deurenfabrieken worden gebruikt, is een speciale soort verf nodig die als een gordijn moet kunnen worden aangebracht. We kennen allen deze manier van metalen bespuiten. Het frame moet daarbij worden omgedraaid, wil men beide zijden bereiken. Maar een andere soort spuitlak is nodig voor het nieuwste apparaat, waarmee men frames die elektrostatisch geladen zijn bespuit. De fijne druppeltjes worden als het ware naar het oppervlak toegezogen, zodat de spuit ook om een hoekje werkt. In dit laboratorium, dat een der modernste is van Europa, worden verf- en laksoorten verbeterd en aan de nieuwste technieken aangepast.